Het belangrijkste nieuws van Curaçao in het Nederlands. Extra Journaal. Vers van de pers. Welkom bij Extra Journaal. Fijn dat u weer kijkt. We hebben het belangrijkste nieuws voor u op een rij gezet. En we beginnen met het bericht dat Zijne Majesteit Friesland 4200 kilo drugs heeft onderschept. De afgelopen periode is er veel drugs onderschept en vandaag is bekendgemaakt dat bij verschillende onderscheppingsacties een grote partij drugs van in totaal 4200 kilo in beslag is genomen. Het gaat om 3 acties die plaatsvonden op 25 juni en 3 juli. Daarbij werkte de kustwacht samen met de Amerikaanse kustwacht en werden 3 zogeheten go-fasts tot stoppen gebracht. Daarin zaten achtereenvolgens 700, 1000 en 2500 kilo drugs. Die zijn overgedragen aan de Amerikaanse kustwacht. Het gaat dus om 3 verschillende acties en pas vandaag is dat bekendgemaakt. Huis in Kent U Zelf onder vuur genomen. Gisteren moest de politie naar een huis in de wijk Kent U Zelf. Er was meerdere keren op het huis geschoten. Er is niemand gewond geraakt, maar er waren wel verschillende kogelhulzen voor de deur aangetroffen. En het is opvallend dat ook dit overdag gebeurt. In het verleden zagen we vaker dat mensen 's nachts langs gingen. Er gingen allemaal geruchten meteen op sociale media rond, omdat het de ouders zouden zijn van iemand die zou werken bij een gevoelige instantie. Nou, we weten niet of dat waar is en we weten ook niet of dat daarmee te maken heeft. Maar in ieder geval is er gewoon overdag weer op een huis geschoten en dat zijn toch treurige ontwikkelingen. Man verlaat auto vol gestolen spullen. Dat gebeurde gisteren bij de Schout bij Nacht Doormanweg. Er was een auto tegen de muur van een woning aangereden. Toen de politie aankwam zagen ze daar de Kia Picanto tegen de muur, maar er was verder niemand bij de auto. Er zijn toen camerabeelden bekeken en daar is te zien dat de bestuurder na het ongeluk uit de auto stapte, het kenteken van het voertuig verwijderde en vervolgens te voet de plek verliet. Tijdens het onderzoek werd in het voertuig bouwgereedschap aangetroffen dat enkele dagen eerder was gestolen. De Kia Picanto bleek eveneens te zijn gestolen. Dat gebeurde in de omgeving van Santa Rosa. De politie ging in de buurt op zoek naar de man en kreeg toen een melding van een bewoner uit de wijk Mahai dat er een persoon met een capuchon in zijn tuin zat. De politie ging er naartoe, maar de persoon was al verdwenen. De politie blijft naar de man op zoek. Politie pakt overvaller, dat heeft te maken met een incident in Sint-Michiel. Daar hebben gisteren verschillende mannen een winkel overvallen. 3 gemaskerde mannen kwamen een minimarkt binnen en hebben onder bedreiging van een vuurwapen geld uit de kassa meegenomen. Ze zijn daarna gevlucht in een zilverkleurige Chevrolet Aveo. Later op de dag is die auto aangetroffen bij een erf in de wijk Jan Doret. Daar is een man aangehouden die waarschijnlijk te maken heeft met de overval. CBV en Advent ondertekenen intentieverklaring. De vakbond CBV en de directie van het Advent ziekenhuis hebben een intentieverklaring ondertekend. Ze hebben maanden gesproken en dit is het resultaat en daar zijn beide tevreden over. De voorzitter van de CBV, mevrouw Annalisa Suarez Matilda, legde tijdens de ondertekening uit dat dit ten goede komt aan het welzijn van het ziekenhuis en haar werknemers. Ook is er vooral blijheid dat er een akkoord is. Dat moet nu nog verder worden uitgewerkt. Horecaf wil overleg met minister SOAW. Dat heeft de Horecaf, de organisatie die opkomt voor de belangen van mensen die in de horeca werken, laten weten. Ze willen een afspraak met de minister van Sociale Ontwikkeling, Arbeid en Welzijn, mevrouw Charetti America Francisca, over arbeidsmigratie. Er zijn signalen dat er een tekort is aan arbeidskrachten in de toeristische sector op Curaçao en dat de besluiten om het moratorium te versoepelen voor beroepen waarvoor werkgevers naar het buitenland mogen uitwijken is genomen. En de secretaris-generaal van Horecaf wil daarover met de minister praten. Er is al eerder een brief gestuurd, maar ze wachten nog steeds op een uitnodiging. Dan tot slot van dit eerste blok van het nieuws. Treurig nieuws, Peter van Leeuw is overleden. Hij was meer dan 20 jaar het gezicht van SMOK, de stichting Schoon Milieu op Curaçao. Hij richtte dat meer dan 20 jaar geleden op en was een voorvechter voor schoon milieu op het eiland. En hij was felgekant tegen de milieuverontreiniging door de ISA-raffinaderij.
Hij is in totaal 69 jaar oud geworden. Hij is relatief onverwacht overleden. En de stichting SMOK die bedankt hem voor zijn rechtvaardigheidsgevoel en tomeloze inzet voor schone lucht. En Peter van Leeuwen wordt door veel mensen herdacht als iemand die zich inzette voor de goede zaak. In dat kader kreeg hij ook een benoeming. Hij was lid in de orde van de Oranje Nassau. Sterkte voor zijn familie. Wij gaan even over naar een break. Extra in Nederland. Van Amsterdam tot Arnhem, van Groningen tot Maastricht, Extra is erbij. Volg Extra digitaal en blijf op de hoogte van de belangrijkste ontwikkelingen in Nederland. Extra digitaal is te zien op verschillende platforms en kanalen zoals WhatsApp, YouTube, Facebook, Instagram en ook TikTok. Wilt u ons op de hoogte brengen van een evenement of iets doorgeven? Neem contact op via WhatsApp, e-mail, Facebook of bel gewoon 06 1364 2945. Volg of abonneer je op Extra Digitaal. Klik aan en volg ons. Welkom op Curaçao, een van de mooiste eilanden in de Caribiën. Een ware parel. En het is een eiland waar je van heel veel zaken kunt genieten. Van de natuur, van de zee, van het eten, van de mensen en zoveel meer. Curaçao is een eiland waar heel veel gebeurt op het gebied van politiek, cultuur, sport en zoveel meer. Een Extra Journaal brengt het belangrijkste nieuws van Curaçao. Maar we hebben ook aandacht voor al het nieuws op Bonaire en Aruba en op de bovenwinden, Saba, Sint Maarten en Sint Eustatius. En we belichten al het nieuws van alle kanten. Het nieuws is duidelijk, actueel en vers van de pers. Extra Journaal, elke werkdag op Salto. Op Curaçao zijn we de hele dag bezig met het maken van Extra Journaal. Volg ons op je favoriete Amsterdamse zender, Tauro. We beginnen op Curaçao, want er zijn zorgen over het aantal gekeurde vrachtwagens. Cijfers geven aan dat van het aantal geregistreerde vrachtwagens bij het keuringslokaal tussen de 40 en 45% langdurig niet zijn gekeurd. Dat bevestigt de interim-directeur van het keuringslokaal, Lennart Angela. Hij noemt het een punt van zorg omdat het een risico kan vormen voor de verkeersveiligheid. Regelmatig zien we op de weg vrachtwagens die mogelijk geen verlichting hebben of iets anders mankeren, wat een aanwijzing kan zijn dat deze voertuigen niet zijn gekeurd. En omdat het natuurlijk om grote wagens gaat, is het gevaar groot dat er iets daadwerkelijk gebeurt. Angela die laat weten dat er in de eerste 6 maanden van dit jaar meer dan 20.000 voertuigen zijn gekeurd, waarvan slechts 471 zijn afgekeurd. Maar hij maakt zich wel zorgen over het grote aantal wagens dat rondrijdt zonder een regelmatig bezoek aan het keuringslokaal. Ook zijn er dringende zorgen over de Point Blanche gevangenis in Sint Maarten. De Raad voor de Rechtshandhaving heeft opnieuw de noodklok geluid bij de Staten en de Rijksministerraad over de gevangenis. Het is niet de eerste keer en er is sprake volgens de Raad van een onhoudbare situatie die verergerd is door de brand die enkele maanden geleden woedde in de gevangenis. Volgens de Raad voor de Rechtshandhaving is er sprake van een onhoudbare en onaanvaardbare situatie waarbij snel moet worden ingegrepen en er wordt een beroep gedaan op zowel de Staten als de Rijksministerraad. Dan een heel opmerkelijk verhaal van een hagedis die van Aruba naar Den Haag is gereisd. Ik lach erom, het is een verhaal waar collega's van regio 15 aandacht aan hebben besteed. Dat zit in de Haaglanden. Die hebben een video gemaakt van een hagedis die per ongeluk was meegereisd in de handbagage van een vrouw. Die was op vakantie geweest in Aruba en kort daarop, kort na thuiskomst, zagen ze de hagedis in huis lopen. De familie heeft de hagedis gevangen en is daarna naar de deskundige gegaan van een reptielenwinkel. En die kregen een advies om de dierenambulance in te schakelen. Medewerkers van de dierenambulance zijn ter plaatse gekomen en hebben de hagedis meegenomen. Het diertje, dat zoals bekend veel op voorkomt op de Caribische eilanden van het Koninkrijk, is overgebracht naar een opvanglocatie. En daar kan het verder leven met soortgenoten, zo meldt regio 15, van wie we de beelden ook hebben. Dan is Suriname in de ban van de nieuwe president. Jennifer Geerlings-Simons is vanochtend beëdigd als de nieuwe president van Suriname. Zij is het 10e staatshoofd sinds de onafhankelijkheid in 1975 en de eerste vrouw in functie.
Ze neemt het presidentschap over van San Santocchi, die op 16 juli 2020 werd geïnstalleerd. Dus in totaal heeft hij 5 jaar geregeerd. En Santocchi is de eerste Surinaamse president in 20 jaar die geen tweede ambtstermijn aanzit. Er waren veel genodigden bij deze plechtigheid. Het was natuurlijk ook live te zien. En Jennifer Geerling-Simons is 71 jaar oud en gaat nu Suriname leiden als eerste vrouw. En ze is leider van de NDP, de partij die lange tijd onder leiding stond van Desi Bouterse. En daarmee zijn we aan het einde gekomen van deze aflevering van Access Journaal. We zijn er morgen weer en ik hoop u ook het allerbeste. Tot ziens.